En waarom ode aan Tegelen? En dan ken ik niet anders als alleen maar één man door veel de vuren op. Die hadden een bruin. Die drie gestorven is, vrij plotseling zoals die wijk. Toen heeft hij zich voorgenomen, dit kan niet het einde zien, dit kan niet. Zo'n man, zo'n virtuoos, die zoveel gedaan heeft voor de vasteloven en voor de liedjes van Tegelen, dat kunnen we niet zo maar voorbij laten gaan. Hij heeft toen gedruimd en gedacht, op het moment dat het zich voor kan doen, dan zullen we ook ode aan Tegelen brengen. En die man, die ziet een druim, niet alleen maar woorden gemaakt heeft, maar ook door kei en keihard voor gewerkt heeft, dat is Herman Denissen. Daarvoor wil ik u nu toch het woord geven aan Herman Denissen en geef hem alstublieft een fantastisch applaus. Dank u wel. Bedankt voor de showbeurt. Dames en heren en ook namens mij en alle artiesten een bijzonder welkom van MDG. Wat je in een fijne middag wordt krijgen, mensen er komen vanuit. Dan gaan we voor de pauze beginnen met een gecombineerd gezelschap aan artiesten. En na de pauze 4 liedjes te huren brengen. En deze man op de achtergrond, Ray Gerards, waarvan af 1981 ik heel jong met te maken heb gehad bij de Teelse Oelsrevue. Ik ben ook blij dat er heel veel revuespeurs van dit team aanwezig zijn. Ook hier allemaal van harte welkom mensen. Leuk dat je er ziet. Straks hebben we een kleine reunie. Ik wil zeker de familie Gerards compleet, die allemaal hier zijn van de Ruiver, heel erg welkom heten. Ik wens u ook een hele fijne middag. Ja, Ray Gerards, wat moet ik erover zeggen? Er is al veel geschreven en gezegd. Maar Ray heeft een schat en cultuur achtergelaten in het Teelse en ik denk ook wel in het Limburgse. De revues uit de jaren 80, die was ook gans Limburg over. Van Maastricht tot het noorden van de provincie en ook zelfs al de Boete. Die van Tegelen hebben geweldige revues. En die revues, zeker 6 van die revues, het Ray Gerards samen met Piet van Bree, ook hier aanwezig, Piet en Mea, G ook welkom. Die hebben ervoor gezorgd dat 6 revues op de bühne gebracht worden. En ook Pierre de Vries, de regisseur DSC met zijn vrouw Toos, ook hier welkom, want hij was verantwoordelijk voor wat op de bühne gebeurde. Ik heb genoeg gepraat en ik geef hier het woord over aan een schoonzoon van Ray Gerards, die ken hem ongetwijfeld, Alt Jokersprins in 2012. Mogelijke aandacht voor Jeroen van der Hammer. Dankjewel, Herman. Ik kwam in contact met Ray. En dat klikte meteen heel goed. De melodie en de liedjes die schreven worden, de liedjes, kwamen ook op de EP. Of die deden met de Teelse liedjes over mij. En 3 van die liedjes kwamen ook meteen hetzelfde jaar op de plaat. En dat is best uniek te nemen. En een van die liedjes, dat was een Welske liedje. En dat niet lachen, maar ik kon het voor brengen, echt gewoon. En het liedje, het Welske, het hoed, het staat in de sterren geschreven. Niet te lachen. En dat liedje werd gezongen door 2 hele knappe meisjes uit Tegelen. En dat zijn de kleindochters van Ray en Maria. En wel de dochter van Wendy en dan de papa die heet Twan. En ze hebben een special guest meegenomen. En dat is niemand minder als Noem van der Ham. Die had het gisteren gezien en die had al hier op de bühne gestolen. En die zegt van, ik wil nog een keer op de bühne zullen nog gewoon proberen mee te zingen. Nou, en dan vroeg ik dan naar boven, dames en heren. De liefste kinderen van Tegelen en Eindhoven Venlo. Vrouwtje en Lapke Jansen en Noek van den Ham. En speciaal voor Noek hebben we een droomloze microfoon beschikbaar gesteld. Ook dat voor die 2 euro. Noek, alstublieft. Hier zien ze vroeg het liedje, het staat in de sterren geschreven.
is een echt kleurenbord. Dames en heren, Vrouwtje en Lapke Jansen en Loek van Ham. En als ik het dan ook vroeg, als je denkt aan Beger, welk liedje gaan we het dan over hebben? Als ik het heb over Beger, wat doen we Beger in een kapelke? En het kapelke was ook in 1979 het onderwerp. Want in 1979 heeft Dree een prachtige dochter op de wereld gebracht. De knapste van die drie. Marloes. Ik ken hem niet. En het voor het eerst wordt het liedje gezongen in 1979 op het kerstconcert. En de reacties waren ongelooflijk. Onder de pauze hebben Dree en Piet dan ook besloten dat moeten we misschien op de plaat gaan zetten. En erop kwam het ook meteen op de plaat. En dat was een gigantisch succes. En Leen Dries is morgen van Dree getrouwd met Dries en zuster. Anne, dag Anne. Moet ik even gaan lezen. Wordt gevraagd bij een opnamesolo te zingen. Als woensdag 1980 reizen Dree en Piet naar Jan Telen in Münstergeleen bij gelegenheid van de moederdag in 1980 kwam dit pleetje in Bijlveld op de markt. En let even op, we zien in totaliteit toen 3.500 platen van verkocht. Ja, dat is best een applaus weer. En al 37 jaar bijna wordt het liedje nog steeds gedraaid en meegezongen. En dadelijk ook de hoog. Maar wie schoon is het als er dan een geweldige zanger hier op de bühne mijn broer moest vragen, dus de broer van Dree, om een liedje te zingen, speciaal voor het kapelke van Gloeien. Dan kun je mee en dan in
toch nog niks te klagen. Daarom wil ik met mijn vinger aan de hand door mij eens komen en zeggen oh bedankt. Het was altijd een toevluchtsoord, verweerd mij met uw stroom. Het is een plek om altijd in te komen. Wie of wat, herkent toch aan iets komen. Het is een rustpunt om die te zingen. Het is een startpunt om opnieuw weer te beginnen. In geloer en elken, het jullie helpen, wie je naast. Nee, dan hoor ik nog eens kinderlijke melken, en toen een drunkjes bierbeeldje in de glas. Dan doe je mee en dan denk ik in mezelf, volgende jagen, en dan besef ik, oh wat had ik maar gehelpt, dan had ik toch nog niks te klagen. Dan wil ik met die vinger aan de hand, door mij eens komen en zeggen oh bedankt. Belvend aan het school, dan loop ik binnen zonder eindigschool. Het is een plek waar iedereen geliefd is. Ik ben tot jou hier tussen mijn vriendjes. Doch kent ze binnen afgezien online. Door op die plek woont altijd ons alleen. In geloer en gewelken, en jullie helpend, wie ernaast. Nee, dan hoor ik nog eens kinderlijke elken, en mooi en jonkjes, die een deeltje in de vaas. Dan doe je heen en dan denk ik in jezelf, volgende jagen, en dan besef ik, oh wat had ik maar gehelpt, dan had ik toch nog niks te klagen. Daarom wil ik met mijn vinger aan de hand, door mij eens komen en zeggen oh bedankt. Daarom wil ik met mijn vinger aan de hand, door mij eens komen en zeggen oh bedankt. Dankjewel, ome broer Gieraerts, broer van 3 Gieraerts, en dankjewel, wat heb je dat prachtig gezongen. En wat heb je dat prachtig meegezongen, dankjewel. We gaan nu nog een ander soort liedje. Dat liedje is een ganz ander slaag. Want het volgende is een legendarisch revue-nummer uit de jaren 80. Het kwam namelijk in scène voor dat Siel iedereen liet weten dat het heel goed was jodelen. Weet je dat nog allemaal? En in 1983 is dat liedje op de LP gekomen en we hebben Siel weten te chartelen, want Siel, dat heeft niks geleden. Nee, echt serieus, want ik heb net de helft van zijn lederhozen een menu gedaan en dat is nog even strak en gewild als toen. Echt hoor. Geer, wil ik ook voor horen. Siel, of wie we dat zeggen, Siel Holthuizen Vaassen, of op zijn tegels gezag, Holthuizen Vossen.
Eerst voor Sil. Kom ze gewoon in honden. Het geluk ligt hier op de grond, dus jodel mee, dat ken geen brood. In de rijk en de liefde door werd ik alles vuur, les eens met de enkele de deur. Maar nog een nummer wil ik ook vragen alsjeblieft, als de heren even naar buiten willen gaan. Nee? Nou, dan blijf ik maar zitten ook, want het liedje het eigenlijk zo'n liedje. En dat liedje, dat gaat over een decorwisseling. Normaal, als Dre en Piet een liedje hadden gemaakt, dan ging het over een scène die op dat moment zich aanspeelde op het decor. Maar voor het decor, bij een scenewisseling van het changeren, ging in een keer Dre zelf een liedje zingen. En dat liedje was speciaal voor de meisjes. Ja, speciaal voor oog. En nu ook weer voor oog wil ik vragen, we hebben een echte Tigers Revue spullen op Overdolen. We hebben hem vandaag nog niet gezien. De heer Herman Denissen. En geef hem een goed applaus, want hij gaat speciaal voor oogmeentjes
dit liedje zingen speciaal voor de meisjes. Liedje voor de meisjes. Ik zing een liedje voor alle meisjes in de zaal, voor die met veel en met weinig gebaar. Voor oud en voor jong, voor drank of gezond, voor lang en voor kort in de grond. Ik zing voor golven en heel fine, en voor meisjes die mogen gewoon niet, die met rollen op de kop, op het beurtige lat, die met hoofd de deur op het cheque plat. Je ziet mij allemaal even lief, dat toch een twijfel is als het bleef. Ik wil niet dat je er allemaal mee mee ziet, dat je die afstand hebt getoond en weer mee ziet. Een liedje voor alle meisjes in de zaal, met veel en met weinig gewaar. Voor oud en voor jong, voor lang of gezond, voor lang of kort in de grond. Ik zing voor golven en heel fine, en voor meisjes die mogen gewoon dienen. Voor die met krallen op de top, op het heupige lat, die met hoofd de deur op het cheque plat. Ik zing een liedje voor alle meisjes in de zaal, voor die met veel en met weinig gewaar. Voor oud en voor jong, voor lang of gezond, voor lang en voor kort in de grond. Ik zing voor golven en heel fine, en voor meisjes die mogen gewoon niet, met krallen op de kop, op het heupige lat, die met hoofd op het cheque plat. Dankjewel Herman, prachtig gezongen, speciaal voor ons en voor ons meisjes. Nu kon ik een liedje aankondigen. Dat liedje, dat hoort mijn pleetje aan de Maas. En op het originele pleetje werd het liedje gezongen, door de Maalzangers. Met Leid Driessen als solist toen op die. Maar nu wordt het gezongen door 3 prachtig mooie pluimpjes. Het Wienpleetje aan de Maas, gezongen door de kinderen Wendy, Suzanne en Marloes. Een liedje Mijn Pleetje aan de Maas. Aan de Maas stond ik een pleetje dat mij lief is. Daar ben ik geboren en mens geworden. In dat pleetje aan de Maas met Turkse weten. Bleef ik wonen doet en ik het hem versweten. En is de tijd en dood en ik het wordt kon sterven. Er weinig dat mijn kinderen die leven van ik erven. Voor dat pleetje dat mijn leven lang mijn leef was. Dat dierbaar werken door aan de Maas. Door ik mijn eerste beurtjes heb geleerd. En de eerste en de plechtige communie heb gevierd. Een eerste pils gedronken en dit laatste. Een eerste beetje
geboren en mens geworden. In dat plaatsje aan de Maas, de leukste weten. Lief ik hoorde doet dat ik en zon versleten. Het is de tijd en doordat ik en soms kon sterven. En weinig dat mijn kinderen die leefden van ik erven. Voor dat plaatsje dat die leven lang ik lief was. Dat hier wat werken door aan de Maas. Door wordt ook in plaats van korenhuizen staan. En geen mens meer nodig heeft een zuivere te gaan. Er zijn geen chansen meer om te stoken. En geen vernuskes hier op te koken. Aan de Maas verlegen is gelet niet lief is. Door ben ik geboren en mens geworden. In dat plaatsje aan de Maas, dat leukste weten. Lief ik hoorde doet dat ik eens ben versleten. Het is de tijd en doordat ik als mens kon sterven. En weinig dat mijn kinderen die leefden van ik erven. Voor dat plaatsje dat mijn leven lang ik lief was. Dat hier wat upje door aan de Maas. Dat hier wat upje door aan de Maas. Dankjewel Suzanne, dankjewel Wendy, dankjewel Marloes en dankjewel Noef voor het prachtig liedje De Plaatsje aan de Maas. Maar nu, Dree en Piet die schreven in heel veel ritmes. En ook eens een keer hebben ze een heel gezellig polka-liedje geschreven. En dat van oorsprong in de Juwet is geschreven en dat was in 1986. En destijds is dat liedje gezongen door Dree zelf en, moet ik even gewoon kijken, Cecile Telen, Boermans. En Cecile Telen was de vrouw van Jan Telen. En je snapt natuurlijk wel dat we voor niks toen op die plaat is gezet. Wordt geen plaat, wat trouwens een cassettebandje. Dat was wat dat was, een cassettebandje. Suzanne Mier. Goed, maar dat werd weer gezongen door een andere, niet Siel Boermans Telen, maar Siel Holthuizen Voorsen. En even een groot applaus, maar kijk eens wat een prachtig kleedje dat het vorig jaar daar getrokken. Geef me een groot applaus. Het duurt iets langer dan een minuutje, maar het liedje heet Ieder Klein Minuutje. Dat zing ik weer eens
van de Beekstoot. Morgen schiet een lichaamlich, mijn ganse hechte. Ze is er nog heel even, is net al even zang. Dat is zeker waar het dreunen zal verwacht. Op stijgen vast, daar stoot is de baby pas. Dankjewel Simon, dat is een prachtige zon en wat had ze. Dat is een prachtig kleeddag gevangen. Speciaal voor deze prachtig mooie lentedag buiten. Met de regen en het... Maar we gaan even op een prachtige scène. En ook een van de Oeles Revue. En dat was namelijk het decor, het terras en de binnengang van Café de Peul aan de Euvelweg worden gemaakt. Ik weet wie dat allemaal moet zoeken, of niet? Ja, die melodie die toen gemaakt is geworden, die kwam uit een sketch van toen, wie heet dat alweer? Toen Hermans, dit jaar. Met Zittert. Maar natuurlijk hebben wij de tegels omgezet voor die prachtige decorwisseling, of een decorwisseling op dat decorstukje. En het, destijds wordt het gezongen door Marianne Jansen-Ierwals. En nu zijn we blij dat we hem eens weer als midden hebben. Ook een echte kei in de Oeles Revues. En wie ter boete, het wordt vertolkt door Paul van Dijk. Geef hem een goed applaus. Café de Beul, recht toe recht aan, geen flauwekul. Onze man ziet een pap, steekt door aan de tap, die maakt al kreeg, door aan de Euvelweg. Huurs en gemeen van een discotheek, daar stinkt niet de wind van het flikkerlicht. Het stijgt zo vast wie de bol, zo'n café overleeft ze allemaal. Er wordt niets verbouwd met grijze show, hetzelfde behang, al jarenlang. Een verandament, een fiets ervoor, voor iedereen een open deur. Is toch geen last van een flipperkast, de juiste sfeer voor een glaasje bier. Wegen gaan hun schuurtas af, dus wegen nog niet gehad. De buurt van Genève, door ons naar bed. Café de Beul, zeg maar mij, Café de Beul, daar ga ik heen, bij iedereen. Dus daar kritiek op politiek en
gehuurd precies het laatste niet. Gevreden wel, gevreden wel, recht toe recht aan, zonder flauwekul. Een veranda met een fietschauffeur, voor iedereen een open deur, gevreden wel. Dank u wel. Niels Joen gezongen. En voor u begaan, dames en heren, Paul van Dijk, dank u wel. We zien hem daar nog een keer terug. In een Tegelse revue waar zongen ze een keer een serieuze ondertoon. Het had betrekking tot het milieu. Want ook in Tegelen maken ze zich erg druk of de bloemen nog wel bloeiden over een paar jaar, zoals de klaprozen en de korenbloemen. Maar gelukkig, ze bloeien nog. En daar hebben we allemaal van gezegd, dat willen we ook hier zo halen. Hier wil ik dan ook 3 prachtige bloempjes de buurt op horen. De dochters van Drie. En die gaan het nummer zingen voor ook. Laat ons kinder bloempjes blijven plukken. Dat zal ik ermee doen. Test. En nou dat doen.
Suzanne, Wendy, Marloes en Noek. In de jaren dat de annexatie door Venlo langzaam dichterbij kwam, waren we bang dat de Theos niet meer gesproken zou gaan weren. En dan moeten we toch per se zo houden, lief mensen, of niet? En gelukkig is het ook zo gebleven, want het volgende liedje heet ook Theos plat. En toen dat tijd in die revue van 1983, dat weet je nog wel, wordt het gezongen door Sef Houba. Kent je hem nog allemaal? En het gaat nu weer vertolkt worden. En net zo wie het was, en stel er nog eens even voor wie jong en tot en knap dat, en die is nog steeds knap trouwens, wie dat toen was in 1983. Paul van Dijk gaat voor ons zingen Tegels plat. Nog tegen de les voor hem draaien. Jo, in het Tegels ben ik goed. Het is weer op het lieve schreeuwen. Dat ze niet zoet in de hoofd. Dat is weer altijd bijgebleven. En door ons allen niet lopen, ook al is het weer als gebleven. Altijd zal ik Tegels lieve proppen, doen we net alsof we zelf zien. Vroeger zag de meester altijd goed zo zelf. Dat Tegels jong, dat kast door werkelijk open. Van een ander had ik geen kies gegeten. Door heb ik 2 keer in die klas gezeten. Maar dat was me egal. Ik sprak mijn moederstaal nog in het Tegels ben ik goed. Dat is me op het lief geschreven. Schud ik zo in een hoofd. Dat is me altijd bijgebleven. Dat blijft me altijd bleef. En door ons allen niet loten. Ook al is het 2 keer alstublieft. Altijd zal ik Tegels lieve proppen. We allemaal waren eens op vakantie, hè? Ben ik in een land voor brood en anders kijk, zweeg ik met pen en vleut, wie stemt me mee versteekt. Door geluid het niet, maar binnen 3-4 weken leer ik bovenleng als super Tegels spreken. En waar mensen wie dat klinkt, als de halve wereld zingt, joh, in de Tegels ben ik goed. Dat is weer op het lief geschreven. Schud ik zo in de hoofd. Dat is me altijd bijgebleven. Dat blijft me altijd bleef. En door ons allen niet loten. Anders is het 10 keer alstublieft. Altijd zal ik Tegels lieve proppen. Tegels plat. Dankjewel Paul van Dijk voor de echte Tegels internet. Heel schoon gezongen met echt Tegels. Jongen, Ja. zeg me eens nou. Oh jee. Schengen zet de shop met de schoefel in de shop en de afshop in de shop. Chef, zet de shoppen in de shop met de afwasshop erop. Ik ken zo door met mijn zoon, zei wie ik net zag. Weet je wat hij zei? Schenken zet dat vrij in de shop. Dan soefel ik nog even door. Maar goed, wie fijn is het hier met allemaal Tegelse en Ruiverse mensen. Hier ben jij in de zaal te zitten, ja die hebben zich ingekocht. Voor mij was het 4 uur. En wie schoen is dat? Wie groot kan ze erop zien? Mariel heeft het net al een keer gezongen. Het is een liedje van afgelopen jaar. Dat was geschreven door Jan Kunstleers.
En tot het zo prachtig mooi is, en dat het tegeltje in ons hart zit, wil ik nog een keer Mariel naar boven vragen. Nog één keer, speciaal voor ons, een liedje te zingen, een liedje. Dat leer ze nooit gewoon. Gruts op Tegelen. het schoen gezongen, wie groetjes zien op Tegelen, samen met Mariel dat het zo prachtig gezongen heeft. Dames en heren, wie zien het eind gekomen van deze prachtige middag. Je was in een geweldige zaal, je hebt goed meegezongen. Ik had stiekem gehoopt dat er een valse toon onderzoek, maar dat was gar niet zo. Het bleef streed, het bleef recht en iedereen die goed zijn best. En dan had er nog geen einde neven geklapt. Even over drie Gera's, mijn schoonpap, Maria en de prachtige dochters, kinderen en kleinkinderen, wil ik hier 3 bedanken.
bedanken voor deze prachtig mooie liedjes die Stig in Venlo en ook op de Ruiver en Tegelen vooral in de Tegelse revues geschreven is. Is een groet op zich, het gaat te goed erboven, doe mijn papa ook de groeten. En ik wil zeggen, dankjewel Drie, dankjewel lief mensen dat je ziet gekomen. We hopen dat je een prachtige dag hebt gehad. Ik wil hier nog even een vuur rollen. Herman Denissen, geef me een goed applaus. Prachtig hoor. Jeroen heeft een fantastische presentatie gedaan. Hartstikke leuk, bedankt. Mensen, je hebt absoluut een fijne middag gehad. Gisteren hebben we een volle bak gehad, vanmiddag volle bak. Ik heb dat niet alleen kunnen doen. Ik heb de mensen om me keer moeten verzamelen. En een van die belangrijkste mensen die me ondersteund hebben hiermee is zeker Wendy. Wendy was er al echt naar boven komen. Wendy meidje, een van die 3 dochters van Drie. We zijn al 3 jaar geleden een keer bij hen geweest en dus van ideeën te wisselen van wat kennen we voor pap, voor Drie betekenen. We hebben alles ontkomen te gewoon en uiteindelijk is dit het resultaat geworden. Ik ben niet apen trots op, ik ben blij dat dat nu gedaan en ik wens de familie Gieraerts nogmaals heel goeds toe voor de toekomst en ik heb het heel graag gedaan. Dankjewel. En dan wil ik nog een keer een woord geven aan de stichtingsvoorzitter Jo van der Velde. Dank je Herman. Ik heb nog niks te veel beloofd, denk ik. Hè. En hier even, ik wil toch Maril, Jeroen de Bus al boven, Suzanne, Marloes is boven, Wendy, Paul van Dijk, Roer, op dik wil ik de boven, Siel, was een jodelmeentje. Ger, die is al weer naar huis toe. Herman, die is boven. Piet, zo is toch naar boven moeten komen. Nu, als ik ook met die orkest. Ik heb een paar repetities meegemaakt. Fantastisch bedankt. En uiteraard, daar komen ze al, Vrouwtje en Lotje. We zullen zeker zeggen, jongen, er is toch bij de aankondiging en zien nog andere namen genoemd, uiteraard. En als ik Maril al 2 keer heen heb horen zingen, dan weet je wie de oergever die dat hebt, wie dat liedje geschreven heeft. En dat is onze Jan Kunstleers. Jan, dik, hartstikke bedankt. En wie fijner kan ik het doen dat de bloemen naar ik toe laat brengen, zodat ze niet naar boven huis schravelen. En ik laat het doen door een beetje wat ik goed ken, maar wat je ook goed kent. Maar wie mooi het is, en ook durf ik van te zeggen, dat het ook emotioneel is, want ook gisteren, ik heb het gezien Maria, het was voor dich een fantastische middag, maar ook een zware middag. Ook dich willen wij met ons allen heen bedanken, dat toen samen met die mensen die ondersteuning is gegeven, om dat allemaal mogelijk te maken, wat wij vandaag allemaal hebben mogen huren. Als toen niet zo goed voor hem gezorgd had, dan had hij niet de tijd vrij kunnen maken. En ook dat willen we natuurlijk onderstrepen met een prachtig bloemstuk. En wie beter dan Herman gaat dit dat overhandigen. En uiteraard wie ze hier staan, hebben ze allemaal, of niet alleen een daarvoor een applaus van u, maar ook een fantastische tros. Wat zei je toen jullie naast? Dat is het nou wat ze zeggen.
goed zo. Fantastische beloning verdeeld. En die werden nu door de mensen van Tegelen.nl werden die als dank voor u allemaal, als hartstikke bedankt. En misschien dat je dat nog eindelijk hier onderstrepen met een hartstikke applaus. Jongens, meneertjes, hartstikke bedankt. Het was fantastisch werk. Datgene wat jullie gebracht hebben, uniek. En ik wil ook de kunstkampioen wil ik hartstikke bedanken voor de regie dat zij dit op DVD wil zetten en straks ook de codes. Allemaal hartelijk dank dat je er was. Het was een schoene middag en ik hoop dat je ook een schoen weekend hebt. Nogmaals, allemaal hartelijke dank. Mag één bedankje en heel daarvoor een hartelijk applaus. Want ik wil Herman Denissen nog eindelijk naar boven holen. Want het is, wat dan? In zijn vrije tijd, hij heeft niks te doen. En hij draait dit prachtig goed in mee. Geweldige liedjes van Dre en Piet. We hebben een prachtig 2 middagen gehad. En namens de familie Gerards, de ganse familie Gerards, wil ik dus een prachtig 2 prachtige flessen. En ik weet dat ze van goede wienhils, Genneke Maas, een goede echte stevige, was van 2 toeten al tegels van Gijs Hikke en verder van Gijs Kroon. Herman, dikke dankjewel namens de familie. Oh